is het vreugdegevoel voor jou? Ja, hoe omschreeuw ik dat? Ja, de samenhorigheid en de jeugd met de toekomst. Ik ben blokje rennen. Dus ja, ik moet gewoon de keertjes pakken en op het veld te brengen. En wat vies er dat omdat het kwam? Wel leuk. Ja, waarom? Ja, weet ik niet. Ja, ik zit zelf ook op keertsen. Dus ja. Is wat stel je rekkenkist in? Ja. Is dat een drieën? Ja. Ik moet nou één blok pakken. Nee, het is een keer. Hij moest toch voorbij. Och, best er weer. Ben de keertjes dus wel een beetje vrolijk als het veld in komst? Ja. Jawel? Ja, ik ken ik wel volle meestal. Die keertsen. Heren, kun je mij vertellen wat het vreugde gevoel is? Wat zo? Wat het vreugde gevoel is? Het vreugdelijke gevoel. Ja, vroeger hier hier altijd de kraan mooi fruit. Ja, die hele niet meer. Dat geldt niet wel toch een vreugde gevoel? Ja, het is jongen hartstikke mooi om hier te wezen. Zo, deze man die komt hier wat vaker dan mij. Die krijgt een beetje ouder. Dus als dat dit was, dan is het beter hem even. Wat is van jou het vreugde gevoel? Nou, het gevoel, je moet in je wijzen. Zondag uur link is ik even het eerst. Ben ik te alweer. En nu ben je je wijs, dat vind ik al heel wat. En als ik dan onderwijs ben, ik zou de vragen van betoer van Wonders. Nou, dan schrijf ik gewoon weer even thuis.